Welkom bij deze korte ochtend yogales met grondhoudingen voor je ochtendroutine of als onderdeel van je Miracle Morning Sessie. En het enige wat je nodig hebt is een yogamatje en een rustige plek. Dus kom lekker zitten. In kleermaker zit of halve lotus. Maak je rug recht, schouders laag. Sluit je ogen of richt je ogen op één vast punt. En breng je aandacht helemaal naar jezelf. Laat alles verder los. Het enige waar je mee bezig bent is dit moment, jouw lijf, hier, deze ruimte op de yogamat. Voel je ademhaling. Het gezicht is ontspannen. En dan brengen we rustig de kin naar de borst. En dan draai je drie cirkels met het hoofd de ene kant op. En doe iedere cirkel een beetje rustiger. En een beetje meer mindful. Als je drie cirkels de ene kant op hebt gedaan, doe je er drie. Andere kant op. Als de kin weer op de borst is, breng je gezicht weer naar voren. Open je ogen. En dan strek je je armen voor je uit en draai je polsen los. En draai ook de andere kant op. Laat je deze beweging los. En dan breng je één onderbeen omhoog. En dan pak je je onderbeen vast alsof je een babytje in je armen hebt. Dus je elleboog om je knie, andere elleboog om je voet. En dan ga je je onderbeen heen en weer wiegen. Dit opent je heup, bekken. Probeer nog enigszins een rechte rug te houden als dat lukt. Laten we los. Andere been. En laat deze ook weer los. Zet je voeten dan voor je neer. Knieën gebogen. Zet je handen achter je. Vingers wijzen richting je voeten. Dan gaan we 5 keer rustig onze heupen liften. Span je bilspieren aan. Je mag je hoofd helemaal achterover laten hangen. Als je boven bent, adem je in. En op de uitademing kom je terug naar de mat. Rustig tempo. En doe dit 5 keer. En
En zet jezelf dan weer neer. En breng je benen naar achter, kom op je knieën leunen. En maak je rug recht. Handen op je maak vuisten of plaats platte handen op je onderrug. Schouders laag, ellebogen naar elkaar toe, kin naar de borst. En duw dan je heupen wat naar voren. En je voelt dat je rug hol wordt. En dan kan je vanuit je bovenrug een beetje naar achter leunen. En als je wilt, laat je je gezicht ook omhoog gaan. Maar wees voorzichtig met je nek. Kom dan rustig terug rechtop. Span je buikspieren aan. En breng dan je tenen in de mat. We laten de handen los, armen mogen weer langs het lichaam. En breng dan je gewicht rustig naar achteren. En op je hielen. Dus kijk even of je voeten goed staan, je tenen in de mat, elke teen meekomt. En leun dan wat naar achter. En dit kan best pittig voelen, dus doe het vooral niet te lang, dan kom je gewoon weer met het gewicht omhoog. Dit activeert alle zenuwbanen in de voeten. Energiedrukpunten, maar ook alle spiertjes, botjes. En kom weer omhoog. Breng je voeten weer plat op de mat en kom opnieuw zitten. En strek dan beide benen naar voren. Uit. En dan gaan we vanuit hier naar een twist, naar een draai. Buig je linkerbeen en breng je voet over het rechterbovenbeen heen. Sla dan je rechterarm om of op het bovenbeen. En breng je linkerhand achter je en duw daarmee je rug recht. Dus denk aan die verticale lijn van je rug. Hou die recht, flex je voet en draai dan vanuit hier. Borst open. Kijk naar de zijkant of naar de achterkant, maar trek niet aan je nek. Adem naar je navel. Draai terug. Wissel van kant. Dus trek je linkerbeen uit. Buig rechts, breng je voet over het linkerbeen heen, flex de linkervoet. Linkerarm komt om of op het been, verleng en draai. Denk aan die rechte rug, kijk naar een vast punt of sluit je ogen. En draai terug. En zet je handen achter je neer. Vanuit hier buigen we beide benen. Voeten op heupbreedte uit elkaar. Knieën zijn ook een stukje uit elkaar. Hang in je armen. Dus dat moet gewoon ontspannen voelen. En dan draai je knieën naar rechts toe. Heupen draaien uiteraard helemaal mee. Maar probeer je schouders recht te houden. Dus beide schouders wijzen gewoon naar het einde van je mat. Kom omhoog en draai naar de andere kant. En je kan met je gezicht in de tegenovergestelde richting kijken van waar je knieën naartoe wijzen. Dus als je knieën links liggen, kijk jij naar rechts. Ga door. Op de inademing wissel je. En op de uitademing zak je in die draai. Breng je knieën weer omhoog en draai jezelf dan om naar handen en knieën. En kom vanuit hier naar de neerkijkende hond, dus spreid je vingers. Duw je handen plat in de mat, tenen in de mat, lift je knieën en duw het gewicht
goed naar achter, billen komen schuin omhoog, zitbordjes duw je weg. Onderrug duw je weg van je bovenrug. Je laat je hielen een stukje zinken. Als dat lukt, je kan je benen proberen te strekken. Maar ze mogen ook gewoon gebogen blijven. Om en om duw je je hielen uit. Zodat we lekker die beenspieren activeren. En dan laat je je benen tot stilstand komen. En dan gaan we vanuit hier naar de omhoog kijkende hond. Dus kom rustig naar de plank. Dus je schouders breng je boven je polsen. Als je rug gevoelig is, zet je nu je knieën aan de mat. Laat dan vanuit hier je heupen zakken. De rug wordt hol. Duw je borst naar voren en kijk oprecht naar voren of zelfs schuin omhoog. Adem uit. Duw jezelf terug naar de neerkijkende hond. En dit doen we in totaal 5 keer, dus nog 4 keer. En wees dus echt voorzichtig met je rug. Als je rug gevoelig is, dan doe je hem via de knieën. Dus ga maar door. Je eigen tempo. De inademing naar die omhoog kijkende hond. Adem het leven in. En op de uitademing terug neerkijkende hond. En als je hem 5 keer hebt gedaan, eindig je in de neerkijkende hond. Breng je knieën aan de mat. En kom je naar kindhouding. Je kan je armen ook langs het lichaam leggen als je dat prettiger vindt. Voel de lengte van je rug. Deze houding stretcht lekker de onderrugspieren. Ontspan. Breng je adem in balans. Alle spiertjes in je gezicht zacht, kaken los. En dan ben je helemaal klaar voor de dag. Dus zet je handen neer. Kom omhoog. Als dit lukt, blijf op je knieën. Breng je handen voor je hart. Adem in. En op de uitademing dank ik je. Namaste. En tot de volgende keer.